Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Vier oude vaste loven vast zolang wie het maar kan. Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Vier oude vaste loven vast zolang wie het maar kan. Hallo allemaal, ja, je staat er dan. Het tweede, derde, vierde, vijfde, zesde, zevende filmpje. Wat we gaan maken om het vastelovensgevoel door Limburg te laten leven. Op een simpele, mooie manier in deze hele bizarre tijd. Want gisteren op de persconferentie zag meneer Rutte en de andere meneer: we missen jullie. Samantha, ik mis jullie. We missen dit alles. En ik ben er heel eerlijk in, en als ik naar de kindjes zie, mis je ook carnaval? Ja, vastelovend, ja. Nog immer gaat meer dansen, nog immer gaat meer doen. Daarvoor ben ik hier. We gaan samen het liedje zingen en samen met hun breng ik met u, de kleine dansgroep van de Streupers, het liedje door Limburg, wat we hopen het vastelovensgevoel gaat brengen. Zeker de knopje. Nou Roger, en dan hoop ik dat het goed is, want ik heb ze wel wat lekkers beloofd, hè? Nou, dan gaan we, klaar voor. Handjes, ja! Ja, we maken het ervan, ja, we maken het ervan. We houden vasteloven vast zolang we het maar kan. Ja, we maken het ervan, ja, we maken het ervan. We houden vasteloven vast zolang we het maar kan. Laat de boel maar lekker rijden. Zet die wee en neus en zo. Laat die de lach zijn naar ons snijden. Vasteloven in ons school. Ja, we maken het ervan. Ja, we maken het ervan. Weer op de polveren, zolang wie het maar kan. Weer op de polveren, zolang wie het maar kan. Allah! Ja, wie maak ik het ervan?